Ik begrijp dat best, zeg maar even dat beeld er ook wel een beetje is. Maar wij zijn geen Nederlandse politie. Wij zijn van alle landen. Dus ook van Sint Maarten, ook van Curaçao, ook van Aruba, maar ook van Nederland. En Nederland behoort dan, zeg maar even, Bonaire en Saba en Sint-Eustatius horen in Nederland. Wij zijn geen Nederlands politiekorps. Ik ben in dienst van de Nederlandse politie, dus ik heb een arbeidsovereenkomst met de Nederlandse politie. En veel van mijn collega's hebben dat. We hebben zo'n 140 collega's van het RST, zeg maar, werkzaam in de Caribe. Maar ik ben met buitengewoon verlof. Dus ik ben niet meer bij de Nederlandse politie. Ik werk niet voor de Nederlandse politie. Ik werk hier voor de eilanden. Samen met de eilanden. Om het hier in de Caribe beter te doen. En natuurlijk hebben wij goede connecties met Nederland. Want heel veel mensen komen uit Nederland. U bent zelf Nederlander. Dus men zegt, zie, er is altijd een Nederlander aan het hoofd van de RST. Dus het is iets Nederlands. Dus, het is dus toevallig is het zo, maar het is niet zo dat het een Nederlandse instantie is of een soort camouflagepolitie dat uit Nederland komt. Dat wil ik ook absoluut niet zijn. Dus dat vind ik ook heel belangrijk om te benadrukken. Wij zijn hier omdat wij behulpzaam zijn om de samenleving en de burgers van de verschillende eilanden, om die veiliger te laten voelen. Om ervoor te zorgen dat wij soms ingewikkelde dingen doen. Die misschien een korps niet helemaal kan. Okay. Of de landsrecherche niet helemaal kan. Wij vullen dus vooral aan